Welkom bij een nieuw project. En het is een kanon van Napoleon. Ik weet niet welk jaar dat die was. Dat staat misschien wel ergens op. Inch kanon. Gewoon weer reclame. De bouwbeschrijving. Het is ook in het Nederlands. Slecht vertaald, maar ja. Ik weet iets van niets. Hier zie je de grondplaat. En die zijhoutjes eraan. Wat versieringen. Naamplaatje. De wielen. Hier gezegd hoe de wielen gemaakt moeten worden. Er is niet zoveel fotowerk, het is meer tekeningwerk, maar ja, maakt niet uit. Er is allemaal toch wel aardig wat Nederlandse beschrijving bij. Een hoop van dat koper geloof ik, van die plaatjes. Nee, een doosje. Nog een doosje. Aha. Nou, die hoekjes. Spijkertjes, wat blokjes. Nog meer. De kanonnen. Kogels. De zijkanten van de wielen denk ik. En weer een vrij zwaar kanon. Een mooie op kleuren gebracht. Staafje, ik weet niet waar die voor is. Voor mij zit het plaatje waar je het wiel op kan maken. Dit bodemplaat. Waar het kanon op komt te staan. Hier de kanonnen. Die moeten aan elkaar geplakt worden. Nee, die moeten dikker gemaakt worden. Hier de koperbeslag. Allemaal. Moet geloof ik ook om de wielen heen. Lakjes voor de. Ook voor de wielen erin. Naamplaat. Ook een messing. Koper. En de wielen. Dan komen die aan de buitenkant waarschijnlijk. Aan de tweede kant. We gaan het wel zien. Het is ook niet zo'n groot project. Daarom zeg ik ook, het is een tussendoor projectje. Tussen de grote schepen die ik altijd aan het maken ben. Of andere dingen. Nou, het ziet er wel leuk uit. Die koperen dingen moeten er omheen. Zie je kogels. Ja. Nou, weer een leuk dingetje. Nou, ik zou zeggen bedankt voor het kijken. En tot het eerste deel wat ik als ik hier ga beginnen. Tot dan.